Als sportman is persoonlijk, maar ook zeggen, de grootste schande uit het Nederlandse sport ooit. Spits Robert Muren speelt het exact om seizoen van Cambuur. Vierders had doelman Sonny Stevens bijtekenen. Uiteindelijk heeft mijn gevoel de doorslag gegeven. De competitie in de keukenkampioen-divisie is los. De corner van de linkerkant. Mariovski, die kant van die, ja! Hij zit erin! Ja! Het weer een heerlijk jongetje. Ja, van mannen van de 16 meter is het Muren. Oh! Ja! Oh! Er is de beslissing, wat een weergeloos doelpunt. Zo, ja, dit is wel lekker. Cambuur maakt het dierwerk. Het is 2-0 van Cambuur. Ja, Ragnar Orad Mangoen. Hij kopte in de 87ste minuut de bal binnen. Oh, dan levert Volendam min. Maar dit de 3-0 wezen. Is dit de 3-0? Michael Breij. Cambuur op 3-0. En de bleedskip is Grut. Ja, dus het was gewoon genieten. Het was genieten. Mochten je hem winnen, dan ben je hem officieus promoveerd. Nee, het is voor mij officieel. Als we mooi winnen is het officieel. Muren. Ja. Daar is hij, de 3-1. En dan vieren ze dat feestje weer met Sinon. Daar klinkt het laatste fluitsignaal. Cambuur promoveert naar de Eredivisie. En het feest ontstaat op het veld. Want dit is een unieke, historische gebeurtenis. Cambuur promoveert. Kampioen 2021. FC Cambuur kampioen. En dan krijgt hij de schaal en dan gaat hij omheen. En dan knalt hij het vuurwerk op een fantastische manier. Die kanonnen die achter die spelers staan. In de kleuren zat het jet natuurlijk in het geel-blauw. Cambuur is kampioen en dat zal iedereen weten. En waar is het feest voor Cambuur? Het feest dat viert wordt in het AFAS-stadion. We staan nu voor de bus van Cambuur. Midden in de nacht is het, is 24 april. Een bijzondere datum. Want 24 april 2020 die de rechtbank uitspraak over de situatie van Cambuur. Geen promotie, geen kampioenschap. En nu, precies een jaar later, is het kampioenschap wel binnen. De cirkel is rond, zeker als je weet dat dat ook nog eens een keer hel waard bij Jong AZ. De ploeg werd vorig jaar de competitie een einde voen. Een onbevredigend einde dus. Het weer grutfeest in het AFAS-stadion. En vanzelf zullen wij voorom zijn op die bijzondere jong in de skiernis van Cambuur. Maar een prachtig kampioenschap. Maar laten we eerst even voorom gaan naar de toonsdie. De toonsdie van de laatste training voor deze wedstrijd. Doet de spanning er nog op ziet. En doet elke een in de buurt van Henk de Jong. Spelers, staf, waar dan ook, zei van ja maar jongens wacht even. Dat promotiefeest, dat hebben we vierd. Promotie is prachtig. Maar het is nog net wat we hebben willen. We binnen nog net clear. Dat weer de algemene gedachte, oude toonzie op de training bij Cambuur. We willen alles winnen. En we willen periodetitel winnen, we willen de hoogste prijs winnen. Maar we willen ook de koers breken voor de jongens. Er zit van alles in nog, hè, eigenlijk, als het zo is juist. Ja, maar dat probeer ik de jongens voor te houden. Dat we uniek binnen en nog misschien wel unieker worden. Want ja, doelpunten, aantal punten, een kampioenschaal, vooral dat laatste toch. Dat is toch wel de belangrijkste prijs. Ja, die willen we halen. En als die halen, dan doe ik in de orde ding mee. Maar die willen we hierheen halen. Dat is duidelijk. We zijn nog een punt voor. Dan moeten we dat net verspillen. Mensen hebben het natuurlijk heel veel over de Eredivisie, maar wij zijn nog niet klaar in deze competitie. Dus we kijken nu eigenlijk vooral naar morgen en hopelijk nog een groter feest. Dit is mooi, dit hebben we gevierd, het moest gevierd, maar we willen meer. Jazeker. Dat leeft heel sterk. Zeker weten. Ook omdat je er heel goed voor staat, natuurlijk. En je bent er dichtbij, dus als je dit ook kan pakken, dan zou dat fantastisch zijn en het zou dan de kers op de taart zijn. U bent er.
Ja, ik zou ook niet weten waarom ik er niet zou zijn. Volgens mij is het ook mijn plicht om hier gewoon te zijn. Ja, maar ja, u kent wat Henk de Jong heeft gezegd. Dus het is misschien niet zo'n goed idee. U hebt daar contact over gehad, hè, met Henk de Jong? Ja, we hebben daar vorige week zondag al contact over gehad. Ik heb er ook contact over met Art de Graaf. Daar heb ik trouwens ondanks... ik waardeer zijn zeer professionele opstelling naar aanleiding van vorig jaar. Want ik snap de teleurstelling. Maar we zijn het hele seizoen, daar waar we momenten van contact hadden, zijn die contacten altijd goed geweest. Dus nee, het is niet de meest slimme opmerking, want het stookt een vuurtje op. Terwijl volgens mij Henk de Jong de hele seizoen heeft gezegd, strepen onder het seizoen tegen zijn ploeg. Heeft hij uitstekend gedaan met dit resultaat. U hebt er een streep onder gezet, u wilt die schaal uitreiken als dat kan vanavond. Ja, dat lijkt me logisch. Ik bedoel, volgens mij is het hier verantwoordelijkheid. En ik denk dat het ook geen nut heeft om te blijven hangen in vorig jaar. Cambuur heeft dit jaar fantastisch gedaan. En concentreer je vooral op het feest rond de schaal en niet op andere zaken, zou ik zeggen. De opstelling van Cambuur is de opstelling zoals we die de oranje weekend joggen. Geen wijzigings in de eerste olve van trainer Henk de Jong. Robin Mouleur, hij zit wel weer bij de selectie, maar zit op de bank. Cambuur is afhankelijk van de Graafschap, maar moet eerst zelfs ook maar winnen. En dan helpt dit net. Doken Smit, wat dorst hier. Levert de bal samen in bij Youssouf Barassi. Maar gelukkig voor Doken Smit is de onvoorname net goed van die Barassi. En dus bleef het in die beginfase bij 0-0. Dan Cambuur werd de bal naar de rechterkant gaat. Antonia Ekmoy de snelheid. Ik Doken Smit er als een trein doorheen, maar hij zet hem er niet. Eigen doelpunt! Eigen doelpunt! Ja, eigen doelpunt. Het is het eigen doelpunt van Peer Koopmeiners, nevens mij. Die tikt hem uitermate zuiver, maar ik steeds achteruit. Het is eigenlijk te lullig voor Wudden. Maar het is Koopmeiners die de bal uit die onval opzet. Toch Antonia uiteindelijk de bal totaal, maar dan totaal verkeerd trekt. En in de, nou ja, ik denk dat het nog in de 12e minuut is. Komt Cambuur hier een beetje goed keert, maar toch al vastsprong. Een goed begin dus van Cambuur en de Ljouters zetten terug. Kom bij Muren. Nou, dan moet dit de 2-0 wezen. Muren. Ja hoor. Sontje in de minuut. 2-0 van Cambuur. Robert Muren, mijn doelpunt nummer 34 van dit seizoen. En zo liep het erop dat Cambuur deze wedstrijd al heel gauw beslist. Sontje minuten spelen nog maar en het zit tot 2-0 van Cambuur. Savide staat net al te best, maar zet Cambuur dat jocht binnen de 20 minuten dus. Robert Muren, de Volendammer, is cool. 1-9 bij Mees Bakker, de keeper van Jong AZ. Hier een slordig ietsje bij Cambuur dat dan corrigeert wordt. Toch weer de bal inleveren, maar wordt de bal daarna weer onderschept. En dan kan Cambuur eruit komen. Dan kan Antonia er van terug. De rechterkant, Antonia is rap. Komt de 16 binnen, voorzet, is het 3-0. Isa Kalon, 21ste minuut. En het is 3-0. Zo is Cambuur effectief in de counter. Dit is vanzelfs een geweldige paas van Michael Breij op Antonia. Die is op een brommer en leidt de bal perfect voor Isa Kalon. Hij scoort voor de tweede wedstrijd op Riegen. En daar jet vanzelfs een mooi doenske bij van deze fjouwe spelers. Jong AZ dan aan de orenkant. Dat ik weer een mogelijkheid krijg. Maar de redding is goed hier van Sonny Stevens. Hij is betierd in de hoeken op de groen. En kan voorkomen dat zijn ploeg een chin-treffer krijgt. 40 minuten spelen dan als Cambuur een ingooi nemen mij. Wordt vlug na Muren. Is uiteindelijk de onderschepping. Hoekskop dus van Cambuur. Daar komt de corner van Hoedemaker. Kan die trok op worden? Ja, daar zit hij er nog in. Jongen. Daar zit hij er nog in. Want dan wordt die bal terug. Erik Schouten. Zeg maar, ja, het is Muren die terugkomt. Het is weer dat instudeerde verhaal van die corner. De corner van de rechterkant terug Hoedemakers. Muren die terugkomt. En daar is het hoofd, de holle van Erik Schouten. En die tikt hem achter, maar de holle achter de keeper. En zo zit Cambuur bij het skoft. Maar 4-0 voor. En liek het er helemaal niet on de haan. Jong AZ vjocht het in de tweede helft. Dan liek wel voor wat het wurg is. En dan komt er een enorme kans voor AZ. En die gaat erin. Jazeker, die gaat er in. Dan is het 4-1 in de 9e minuut van de tweede helft. En zo is het ja, eigenlijk wel een beetje conform het manier van wat er spelen wordt. Toch AZ dat hier eventjes tas slacht. Het is uiteindelijk de man die er maar in schoft, Youssouf Barassi. En Cambuur is nonchalant. Stevens hier met de paas op Kelvin McIntosh. Wat doet die?
Kelvin McIntosh, die wordt de aardige oosten, ja, die wordt aanjagen daar. En dan is het 4-2, maar dan is het opnieuw Barrage die het scoort. Jongen, wat een flater daarvan van McIntosh. Jongens. En dan is het weer Barrage die het hem erin knalt. Ja, dat is ik net zo verschrikkelijk ingewikkeld voor zelfs. Maar 3 minuten na zijn eerste goal is het Barrage die de tweede goal voor AZ maakt. En dan is het je 4-2. Wat in hemelsnaam gebeurt hier al hier? Kelvin McIntosh, man. Het liep het wel kampioenstress hier bij Kelvin McIntosh. Jong AZ profiteert en Cambuur liek het er even van aan te wijzen. Doch is er al een rap antwoord. Mijn Muren die de 4-2 meidje kent. Maar de redding is daar van Mees Bakker, keeper van Jong AZ. Robert Muren, wie je dicht bij zijn 36e doelpunt in het geel-blauw dit seizoen. Ja, naar de eindfase taak. Cambuur had een aantal keer wisselen. En hier wordt Nick Dodeman er van Trostuurt. Een van die invallers op wij naar de beslissing. Dodeman, nee. Zijn Scott keert op de peel. Het blijft bij 4-2. En dan betjut het mij de tussen staan in Doetinchem dat Cambuur een feestje vieren kan. Dat de titel erom komt. Het huppelen begint, het springen begint. Daar is het laatste signaal van de scheidsrechter. Daar is op een nij binnen een week de ontlading bij Cambuur. Daar is het kampioenschap, het feit, het kind net missen. En dus is het feest in het AVA-stadion in Alkmaar. Dat het woonskip uit de speakers klinkt. SC Cambuur kampioen en dan krijgt hij de schaal en dan gaat hij omheen en dan knalt hij het vuurwerk op een fantastische manier uit die kanonnen die achter die spelers staan. In de kleuren zat het jet natuurlijk in het geel-blauw en dan wordt er sprongen en dan wordt er douche en dan wordt er zongen en dan is het echt het feit daar. Erik Schouten met die prachtige schaal in de handen, hij glimt hier in het kunstjocht van het AVA-stadion. Ja, no is clear. Maar we gaan door, want het wordt een periode winnen. Henk, hou op, de best kampioen worden, man. Oh ja, kampioen. Ja, dat is ik zei, jongen. Nee, ik mag genieten. En dat doe ik voor je. Ik ben hartstikke... Ja, de tweede helft is natuurlijk weer even een echte kampioenswedstrijd. En dan was het gewoon droog. Maar dat wist eigenlijk al dat er gebeuren gaat. Maar wat dat zeuren. We zijn gewoon kampioen. We zijn oud zeur. We zijn gewoon kampioen. Fantastisch, man. Aanvoerder Erik Schouten, ja, dan ben je de aanvoerder. Dan heb je die band en dan mag jij de schaal in ontvangst nemen. Hoe was dat? Ja, fantastisch. Daar heb ik al 2 jaar eigenlijk stiekem af en toe van gedroomd. Vorig jaar natuurlijk met Muren in de auto wel eens over gehad ook. Hoe mooi het zou zijn op de Oldenhoven. En ja, geweldig. Echt geweldig. Het is echt doodzonde dat er geen publiek is. En dat zullen het publiek ook denken, voelen, alles. Maar ja, het is evengoed geweldig. Ja, we zijn super blij. Ik heb er geen woorden voor. Ik denk niemand heeft er woorden voor. Echt onbeschrijfelijk na alles wat we hebben meegemaakt. En dat we dan dit jaar gewoon gelijk weer kampioen worden, is echt een onbeschrijfelijk gevoel. Echt niet normaal. De nummer 1, dat zijn wij, Cambuur Leeuwarden. En daar zijn we super trots op. Ik hoop dat de supporters ook allemaal trots op ons zijn. En ja, deze is zeker ook voor de supporters. Er komt nog een andere feestvier aan. Alex Bangura. We wisten als Graafschap punten zou laten liggen dat we officieel kampioen zouden worden. En ja, we begonnen vandaag als een malle. En binnen no time was het 0-3. En ja, toen hadden we wel het gevoel dat het klaar was. En we beginnen de tweede helft gewoon matig. Maar goed, daar wil ik het eigenlijk ook niet over hebben. Het is gewoon ook weer in de kleedkamer. Ik vroeg ook naar hoe je het beleefd hebt. We weten, de uitslag weet ik al. Ja, weet je, het was zo mooi en ja, je ziet ook gewoon die emoties bij iedereen. Het is echt, ik heb het nog nooit meegemaakt, zoiets. Ja, het is zo apart. Hè? Normaal is het uitbundig met de supporters en ja, ik mis het gewoon. Hè? Let ik gewoon heel goed, ik mis het. Beseft helemaal niet. Ik kies wel weer van de voor nu supporters, hè? Met veel weer geweldig. Hè? Maar het is zo leeg, hè? Er is geen kip. Zonde. Maar Claire, ik mag genieten. Ja, dan sta je met die schaal. Dan kan je wel weer gaan feesten, maar nu ook gewoon daadwerkelijk feesten met die schaal. Ja. Anders moesten die champagneflessen weer de bus in en dan had ik niks te drinken. Moest ik cola drinken, dat is niet fijn. Nee, daarvoor zijn we niet naar Alkmaar gekomen, daar heb je groot gelijk in. Want ja, die schaal jongens, het is maar een schaal. Maar het is wel een schaal die een geweldig gevoel geeft, toch? Ja, deze schaal is wel
is wel wat waard, denk ik hoor. Als ik deze op Marktplaats zet, dan ga ik wel aardig eraan verdienen. Nee, maar die schaal is waar je het gewoon het hele seizoen voor doet. Dus ja, dat is iets, ja, gewoon iets bijzonders. Zeker voor mij, ja, voor iedereen eigenlijk. Weet je, het komt niet vaak voor dat je kampioen wordt. Ik ben nu 30, dus ja, ik heb een paar jaartjes nog te gaan, laten we zeggen, voetbalbegrippen. Dan is het natuurlijk mooi als je op je 30ste nog kampioen kan worden. Dus. Hij is al oud, hè? Ja. Hij is al oud. Ja, jij zegt het gelukkig. Nee, Robert Muren is aan de beurt. Ja, je hebt groot gelijk, je stuurt ze gewoon weg, man. Ja, ik moet ook naar huis. Muren is de grote man, hè? Muren is de grote Die doet het niet, vriend. Die gaan. Muren is de grote man. Vertel. Ja, nou vertel. Nee, jij vertelt, man. Want ja, je staat er overigens geweldig bij, moet ik zeggen. Het is een plaatje. Nou, dankjewel. Dankjewel. Zo hoort het toch? Ja, zo. Vorige week zat je na de overwinning tamelijk rustig in een hoekje te constateren. Laat ik vroeg beginnen, want ik moet nog 30 bier achterover werken. Hoe is het nu? Hetzelfde plan. Hetzelfde plan? Ja, zeker. Ja? Jazeker. Het is wel euforisch hoor, moet ik heel eerlijk zeggen. Dit is natuurlijk fantastisch wat we hier hebben neergezet. En een kampioenschap, dat heb ik volgens mij 1 keer meegemaakt bij Jong AZ en verder ook niet. Dus nee, dat is wel uniek en dat kan ik natuurlijk wel op mijn cv zetten. Daar ben ik super blij mee en ja, super trots op het team ook. Dat dacht ik ook. Nou, in je eigen achtertuin, dat moet er ook wel weer leuk zijn, toch? Ook dat nog, ja. Ik heb hier natuurlijk aardig wat jaartjes doorgebracht. Debuut gemaakt ook hier in het stadion, dus dat is ook wel speciaal. En dat ik hier nu als Cambuurspeler kampioen mag worden van de keukenkampioen-divisie is wel heel speciaal natuurlijk. Dat is wel een mooi verhaal zo. Ja, daar ben je natuurlijk super trots op. En dat maak je niet vaak mee in je carrière. En sommigen 1 keer, sommigen helemaal niet. Ja, en wij hebben het gewoon gedaan na 2 jaar bovenaan te staan. En dat is super knap. Vorige week was de ontlading al enorm. En dat is nu nog een beetje extra. Ja, want wordt het weer zo'n ontlading? Ja, want jullie moeten eerst nog even 5 kwartier in de bus ongeveer. Ik heb begrepen dat de versnaperingen klaarstaan. Dus dat zal goed komen? Ja, dat zit zeker goed. Maar of het net vorige week wordt, dat weet ik niet. Maar ik verwacht wel dat er weer wat gaat gebeuren. Ja. En als het niet vanavond is, dan is het morgen of volgende week. Of die week erop. Of en die week erop. En die week erop. Ja. Deze plaatjes die nu gemaakt zijn. Die schaal die uitgereikt wordt. Ja, dit hoort bij een kampioenschap. Het is doodzonde dat er geen mensen bij zijn. Dat voel je wel. Vorige week was thuis. Dat was top. Maar dit is de kers op de taart. Dat kunnen we niet ontkennen. En de avond is nog niet voorbij, hè? Oh, dat was de volgende vraag eigenlijk. Nu rustig in de bus. Of heb je een wildcard? Mag je thuis blijven hier? Nee, joh, ik heb hem wel, maar die zet ik mooi niet in hoor. Ik ga lekker in het busje, lekker feestje vieren met de boys. En nee, dan ga ik niet. Ik ga niet naar huis hoor. En het wordt al lang voordat die bus hier achter mij eindelijk rieden kon richting Ljouwert. Het weer feest, alle discipline weer voort. En waarom zo'n discipline betracht als je kampioen worden bent? Ik zou het eigenlijk en eerlijk zijn net weten. Wij volgen die bus en we mochten zo vlak voor Hans bij een tankstation instappen. Met camera en al. Zocht naar de prachtige sfeerbeelden uit een riedende bus. Daar zijn we. Live in de bus. Oké, ik ga jullie meenemen. Peter van de vlag, Peter van de vlag. La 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 la. Peter van de vlag, Peter van de vlag. La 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 la. Peter van de vlag. Wat een fantastisch moment dit, toch? Lekker, hè? Lekker, zie je of niet? Genieten of niet? Genieten toch? Wow. Met al die jongens. Niet normaal, goede muziek. Top toch? En hoeveel biertjes hebben we op? 2 eerste. Eerste? Ja. Dan komen wij Pascal Bosgaard, ex-Feyenoord. Hoe beleef jij deze busreis? Dit is prachtig. Als je ziet wat voor staf Henk de Jong bij elkaar geraapt heeft. Ik denk je heel snel naar Henk de Jong moet gaan. Ja, zullen we heel snel naar Henk de Jong gaan? Dan gaan we nu naar de trainer. De trainer Henk de Jong aan het woord. Trainer, dit is fantastisch toch, al die jongens? Ja, die jongens zijn prachtig, maar het gaat maar om 1 persoon. Martijn Barto! Oh, Martijn Barto! Barto! Legend van Cambuur. Hoe vind jij dit? Ja, voor mij is het geen verrassing. Overal waar Henk de Jong komt, wordt hij kampioen. Dus ik ben heel blij dat ik mee mag varen op het succes van Henk.
Maar dan moet je even vragen aan hem hoe vaak hij nou precies, of het nou 11 of 12 keer was dat hij kampioen bent. Moet je gewoon even vragen. Hoe vaak ben je kampioen geworden, Train? Nou, Robert Muren is de meeste kampioen van ons allemaal geworden. Die moet je gewoon vragen. Robert Muren. Oké, we beginnen met onze topscorer, Robert Muren. Muro, hoe heb jij dit beleefd? Sorry? Nee, Muro, dit is fantastisch toch, die jongens? Ja, dit is kippenvel. Kippenvel, hè? Niet mijn smaakmuziek, zoals je hoort. Ik weet niet wat ze zingen. Nee, maar misschien komt dat nog, ja? Denk ik niet, maar... Dan gaan we er gezellig van maken, hè? Oké, top. Klasse. Oké, we gaan door naar onze nummer 6, Mees Hoedemaker. Messi, dit is fantastisch, toch? Hard, ja, het is fantastisch. Ja, dit is fantastisch. Ja? Geniet je ervan? Absoluut. Ja? Absoluut. Jij ook? Ik ook. Nou, dat is mooi. Oké, top. Oké, let's go. Even reclame. En dan zo... Bedankt. We beginnen bij Nicky Dodeman. Nicky, je bent heel rustig. Geniet je ervan, man? Tuurlijk geniet ik ervan, Lex. Ja, echt? Ja, tuurlijk. Ja, toch? Je bent net bij de club gekomen. Als je dit dan gelijk kan meemaken, is mooi, hè? Ja, fantastisch, man. Fantastisch. Ja? Mooiste om mee te maken. Oké, top. Je hebt het gehoord. Hij heeft het naar zijn zin, hij heeft het leuk. We gaan nu naar de volgende. Jamie Jacobs! Kom verder. Fantastisch, toch? Ja, fantastisch. Heb je nog een vraag? Fantastisch, toch? Ja, fantastisch. Wat vond jij ervan? Het is genieten, toch? Als je ziet al die jongens. Mooi, toch? Hoeveel biertjes heb je op? Niks. Helemaal niks op. We zijn nu bij Brett Minima. Spreek ik je naam goed uit? Ja, oké. Dan is het goed. Oké, je ziet die jongens feesten. Wat vind je ervan? Ja, dat is echt hartstikke mooi om mee te maken natuurlijk. Ja? Op zo'n jonge leeftijd, hè? Ja, zeker op zo'n jonge leeftijd is het mooi. Oké, top. Hoeveel biertjes heb je op? Nog niet heel veel meer Bacardi. Alleen Bacardi? Ja, Oké, houd rustig, ja? Oké, top. Hallo, daar ben ik weer, Alex Magura, hier. Oké, dan gaan we naar Doken Schmid. Doken. Je komt van Heerenveen en dan kom je hier naartoe. Hoe was die stap voor je? Nou, een hele mooie stap, toch? Een hele mooie stap. Oké, top. Maar je bent nu in je tweede seizoen kampioen geworden. En je bent nog nooit in je leven kampioen geworden. Dat zijn toch hele mooie dingen. Fantastisch toch? Ja? Oké, hier hebben we Doken Schmid. We gaan nu door naar Sven van de Crypto. Bitcoin Sven. Oké, dan gaan we naar onze aanvoerder. El Capitano, Erik Schouten. Fantastisch toch om deze jongens heel het seizoen om die hoeden te hebben? Ja, zeker. Ja? Dit was een hele directe vraag. Ik ga gelijk door. Laat maar, thanks, bedankt. Thanks. Antonia, hij gaat al lang mee in het betaald voetbal. Zo'n moment als dit, dus genieten, hè? Ja, sowieso genieten, man. Kampioenschap, dat is waarvoor je het doet. Daarvoor ben ik hier gekomen. Precies. Wat heb je nog tegen de supporters te zeggen? Tegen de supporters, even kijken. Nou ja, 2013 niet vergeten. Wat weet je van 2 jaar bij Cambuur onder contract staan en jullie 3 keer kampioen maken? Wat zegt dat? Zet me in die geschiedenisboeken, man! Yes, wat een mooi team hebben we gezegd. Wat een mooi team. Dit is legendarisch. Dit maak je niet meer snel mee. En we hebben een legendarische groep. Ik kan alleen maar lachen, man. Wat denk je dat dit seizoen het belangrijkste was voor ons team?
Kijk, het klinkt super cliché, maar iedereen gaf elke dag gas. Elke dag was het hoog niveau op training. En speelde je niet, kwam je erin. En ook al, iedereen maakte minuten, iedereen. Het was gewoon genieten. Ja, dus je bedoelt gewoon, het was een geheel, een echte team. Van wisselspelers tot basisspelers. Iedereen heeft een steentje eraan bijgedragen. Nee, dat is top, mooi. Dat is het enige wat ik nog wil zeggen. We hebben het met z'n allen gedaan. We love you, we love you. Love Cambuur, we do. We love you Cambuur, we do. Love you Cambuur, we do. Oh Cambuur, we love you. Ja toch, oké, we gaan door. Even reclame. Oké. Hier hebben we onze Michael Jackson. Reclame. Oké, de reclame is weer voorbij. We gaan weer verder met het interview. Kelvin. Je zit al heel lang bij de club. Je zat er, je bent weg geweest, je bent weer teruggekomen. Ik denk dat dit wel het mooiste moment is. Dit is het allermooiste moment uit mijn leven. Nee, uit mijn voetbalcarrière. Wauw, dat hoor ik. Iemand die al heel lang in de game is, in het betaald voetbal. Als je dat gewoon kan horen, dat het het mooiste moment is. Kippenvel. Reclame. Sonny, hoe heb je dit seizoen beleefd? Mooi man. Mooi? Ja, mooi. Top, hè? Ja, ik vind het een eer om met jou te spelen. Nee. Deze kut. Deze zetten we niet erin. Nee, Sonny, je loopt al lang mee in het betaald voetbal. Dit zijn wel momenten die je nooit meer gaat vergeten, toch? Ja, dit is geweldig man. Om met jou op één veld te staan. Geweldig. Zullen we er gewoon doorgaan? We gaan gewoon door. Buschauffeur. Onze buschauffeur. Eibert, ja. Hoe heb je deze 2 jaar beleefd? Kijk, ik ben er hier. Ik heb deze 2... Nou, geweldig. Ik heb het heel geweldig beleefd, ja. Altijd mooie ritten. Ja, toch. Ja. Nee, Eibert, ik wil jou sowieso ook gewoon bedanken dat je ons gewoon altijd veilig naar A en B hebt gebracht. En altijd gewoon weer terug hier thuis. Je bent gewoon een top buschauffeur. Goed zo, jongen, denk ik. Top. We laten het hierbij. Ik heb heel de selectie gehad. Het was leuk om te doen. En ik zeg tot de volgende keer. Dit is de Cambuur Felicitatiedienst. Zis het maar. Agoeie, Cambuur Leeuwarden. Ramon Levin hier. Hier Dick de Boer. Hallo iedereen. Hier vanuit Rosmalen, Jos Pelser. Hi, dit is Henny Meijer. Mark Diemers hier. Leonard van Utrecht vanuit Noordwijk. Hey everyone, this is Karim Rossi. Cambuur selectie, van harte gefeliciteerd met het behaalde kampioenschap. Meer dan terecht. Dik verdiend. Geweldige prestatie. Zeker nadat jullie vorig seizoen ook al de beoogde kampioen zouden zijn. En het gewoon weer flikt. Dat is dikke respect. Ik kan me geen club herinneren waarbij dat ooit is gelukt. Maar wel hier in Leeuwarden. Ik ben zo blij en super trots op jullie allemaal. Gefeliciteerd met het behalen van jullie kampioenschap. Fries succes met een grote Volendammer inbreng. Dat is genieten. Van harte gefeliciteerd. Het is heel mooi om te zien dat de club terug is waar ze horen te zijn. Uiteraard hadden wij er al recht op. Ik spreek inderdaad in de we. Van harte gefeliciteerd met jullie dik verdiende kampioenschap. Ook vanuit het mooie Katwijk van harte gefeliciteerd met het kampioenschap. Op naar volgend jaar de Eredivisie.
Yes. Sportclub Cambuur, gefeliciteerd met jullie promotie, jullie welverdiende promotie. Ook ik wil jullie natuurlijk feliciteren met het behalen van deze fantastische promotie. Van harte gefeliciteerd, geniet ervan. Wat een geweldige prestatie hebben jullie geleverd de afgelopen 2 seizoenen. Met name na de teleurstelling van vorig jaar. Justice has been made after last season and I wish you good luck in de Eredivisie. Geweldig, van harte gefeliciteerd jongens. Klasse. Ik ben trots op jullie en ik zie jullie in de Galgenwaard. Dan komen we elkaar weer tegen. Hartstikke gefeliciteerd. En succes. Nu blijven in de Eredivisie. Jullie hebben al een feest achter de rug, maar gaat de komende week nog verder door met feesten. Dat geldt natuurlijk uiteraard voor alle supporters van Cambuur. Leuk om jullie volgend jaar weer terug te zien in de Eredivisie, waar Cambuur hoort. En ik kijk ernaar uit. Groetjes, Mark de Leeuwarden. Op naar hopelijk heel veel mooie jaren in de Eredivisie en vooral natuurlijk heel veel mooie derbies. Ik hoop dat jullie dat in de Eredivisie ook kunnen laten zien, maar daar ben ik heilig van overtuigd. 2 jaar bovenaan staan is echt een topprestatie. Ik denk niet dat dat heel makkelijk is, dus alle lof voor de spelers en de staf. Daarom zeg ik, ga het ook gewoon echt groots vieren. Heel veel plezier, later. Eén ding wat ik hoop, om volgend jaar 2 wedstrijden te spelen minimaal tegen jullie uit en thuis in Emmen en in Leeuwarden. Huppakee, naar de Eredivisie. Nou, daar hebben we met z'n allen veel zin in. Ik hoop dat we elkaar volgend jaar gaan zien. In een paar mooie wedstrijdjes tussen Utrecht en Cambuur. Ik hoop jullie snel te zien. Ga zo door. Welkom in de Eredivisie. En veel succes volgend jaar. Yo, ciao. Groeten van Willem. Well done, good job. Cambuur is back. Go Cambuur! Tot snel van de Eredivisie. Cambuur! Let's go Cambuur! Om in het Fries te blijven, volgend seizoen het Giet On. Rustig rijden, rustig rijden! Even, rustig! Even remmen! Antonia! Henkie de Jong, olé olé! Henkie de Jong, olé olé! Henkie de Jong, olé olé! Henkie de Jong! Henkie de Jong! Henkie de Jong! Olé olé! Mark, kom er even bij. Oh ja, daar zijn ze! Ja, ja, daar zijn ze! Ja! Hey! Waarom zie ik mijn man niet? Hallo, Mike. Ik kom zo, schat. Wij zijn de enige club in de wereld die 2 jaar achter elkaar de beste is. Gewoon 2 keer kampioen geworden. We gaan niet nu feest vieren. We gaan 4, 5 weken feest vieren. Wij zijn super trots op jullie. Wij zijn super trots op jullie. En we gaan door. Voor de Voslijners is daar vanzelfs de tussenstand in de eerste divisie. Cambuur Boppen-On, koprenner, kampioen, net meer in te helien. Met 84 punten uit 34 wedstrijden. De Graafschap staat er 11 punten efter.
Go Ahead Eagles zit nu op het derde plak. Almere City zakt naar het vierde. Onderin is FC Dordrecht. Nou, de Hikkersluter toch een oefening van FC Den Bosch. En ontzag hier dit Cambuurjournaal. Eigenlijk zo'n je sezematten ontzag hier het seizoen van Cambuur. Want het is clear, alles is binnen. Maar het is nog net helemaal clear, die competitie moet nog afwerken worden. En er binnen wel wat records te halen, zoals bij Gelieks het doelpuntenrecord ooit terug Heracles scoort in het seizoen 60-61. En hoe vier komt Robert Muren op zijn topscorerslijst? Bij Bleuw het volgende. Kommer de Vreed is de wedstrijd, thuis, mooi publiek. Sint de Graafschap. Het is een prachtig affiche, ook al is het voor Cambuur al spelen. Maar vanzelfs binnen wij erbij en binnen we de nieuwe weken weer, maar je nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan.